staan hier voor de ingang van Park Sonsbeek, waar Baron van Hekeren gewoond heeft. De laatste eigenaar van dit park, voordat het aan de gemeente handen overging. Hij had namelijk twee huisjes hier laten bouwen. De een was voor een heel belangrijk figuur, en dat was de kok. En het andere huisje, dat werd bewoond door zijn rentmeester, die was nog belangrijker. U ziet, dit is een riant entree. Vroeger kon je er met kar en paard inrijden. Helaas is dat niet meer mogelijk. Ik hoop wel dat we daar straks even verder het bos in gaan om te zien wat daar te zien is. Ja, we zijn hier dus aangeland in Park Sonsbeek. Aangelegd door een zekere Soffer, een heel bekende architect. Een van de vorige eigenaressen van dit mooie landgoed heeft hier een dierenpark aangelegd. Dat wil zeggen, niet in die beide zin, maar ze had zich helemaal gespecialiseerd in herten. We hebben hier damherten in zitten. En die bestaan er uiteraard uit twee verschillende geslachten. Je hebt het hert en je hebt de hinde. Hè? En die vindt u hier. Ze zijn niet groot in aantal, maar ze zijn wel interessant. Dat hert wat u daar ginds nou ziet, met dat mooie gewei, die, althans eenmaal zijn voorvader, die heeft ooit de benen genomen hier, want die kon niet tegen opgesloten zijn. Net als die man die onlangs ontslagen is van rechtsvervolging, omdat hij niet tegen de baaienstralies kon. En dat beest dat heeft de benen genomen en is in de stad terechtgekomen. En daar gaan we zo even naar kijken. Met een beetje verbeelding, dames en heren, kunt u zich voorstellen dat de bok uit Sonsbeek onder de Siepse poort door hier de stad binnenwandelde. Maar hij was vergeten dat er hier veel verkeer was. En waar het beest uiteindelijk gebleven is, dat weet ik niet. Maar de kunstenaar Pompon heeft een hert gecreëerd wat u hier voor u ziet op het Willemsplein. Het is een pracht van een dier. Het beest had zelfs nog een bijnaam, namelijk de bok van de boer, genoemd naar de laatste gérant van Restaurant Royal. Restaurant Royal is helaas in 1944 gebombardeerd. Toen het weg was, is daarvoor in de plaats gekomen het gebouw waar nu de ABN AMRO Bank in zit. Rechts van dit gebouw stond onze eigen HBS, die in 1865 is gebouwd. Professor Lorenz heeft daar zelfs nog school gegaan. Op deze plaats waar u nu dat water ziet, daar stond vroeger ons eigen HBS. Na de oorlog bestond op zeker moment de AQ, de NK vroeger, 50 jaar. En ingenieur Engels was toen de tijd hoofddirecteur. En de NK heeft dit aangeboden aan de stad. De metaalplastiek die u daar ziet, die was van de zekere Tjairi. En dit watertje heeft men in de volksmond de naam gegeven, het plasje van Engel. In de zomerdag, wanneer het erg heet is en het water is helemaal compleet, dan zijn er heel wat jongelui die hier eventjes een vergoeding komen zoeken. Het mag wel niet, maar er zijn heel veel dingen die je niet mogen en daarom doen ze het ook. Voor dit plasje vindt u tussen de normale betontegels een blauwe hardstenen tegel waarop staat Arnhem Dank, Roest Rustig en BCS 1962. Het is afkomstig van de studenten van de middelbare bosbouw- en cultuurtechnische school die zo'n fijn jaar hadden gehad dat ze aan de burgemeester toestemming vroegen om daar een bijl en een schop te begraven. Vandaar Roest Rustig. We staan hier voor de zogenaamde Fromberghuizen, waarbij u bovenaan de gevel een puntdak ziet dat genoemd wordt een timpaan. U ziet daar twee lage timpanen. En naar links kijkende komen we aan een hoge timpaan. Links daarvan nieuwbouw. En dan zult u denken, daar zullen misschien ook twee huizen gestaan hebben met die lage timpanen. Dat is echter niet waar. Want het meest linkse timpaan is er naderhand weer opgezet. Er heeft namelijk een hotel in gezeten. En de mensen hadden een etage nodig om meer kamers te hebben. En toen hebben die timpaan weer bovenaan aangebracht. Links hebben andere huizen gestaan die nooit van zo'n puntje zijn voorzien. Het bewijs voor datgene wat ik gezegd heb, vindt u hier. Drie lage timpanen naast elkaar van de Fromberghuizen uit 1840.